In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. U allen, school, jachtdoorblazers, valkeniers, Hubertuscomité, parochianen en niet-parochianen, wees van harte welkom op het feest hier in Dulpen van Hubertus, wiens feest we al vanaf 1543 gedenken met de traditionele Hubertusmarkt, een ontmoetingsgebeuren voor de gehele streek. Want het was bisschop Hubertus die aan vele van onze verre voorouders het katholiek geloof gebracht heeft. Dat hij patroon werd van de jagers is niet zozeer bedoeld als hemelse bijstand bij de jacht op wild, als wel om de jagers en ieder die waar dan ook jacht op maakt onder hemelse bijstand te stellen. Van een die het jagen opgaf na een ontmoeting met het kruis van Christus, die vervolgens in dienst van hem en zijn kerk op jacht ging om mensen te redden uit eigen ikgerichtheid. Laten wij zelf beginnen ons voor God te beschuldigen voor wellicht onze verkeerde gejaagdheid en onze jacht te veel aardse buit. Belijden wij daarom onze zonde. Ik belijd voor de almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn schuld, door mijn schuld. Daarom smeek hij Maria altijd aan, alleen en leerling, en uw broeders en zusters, van mij het weer tot de wereld. Mogen de almachtige zich over ons ontfermen, onze zonde vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. Amen.
Laat ons bidden. Almachtige God, geef dat wij vandaag op waardige wijze de gedachtenis vieren van de heilige bisschop Hubertus. Laat ons steeds de hulp ondervinden van zijn voorspraak bij u. Zoals het volk dat hij eens heeft mogen leiden, de zegeningen heeft ontvangen van zijn woord en voorbeeld. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u en de Heilige Geest leeft, tot in de eeuwen der eeuwen. Uit de eerste brief van de heilige apostel Petrus. Dierbaar, de oudsten onder u vermaan ik, oudsten evenals zij en getuigen van het lijden van Christus, tevens deelgenoot van de heerlijkheid die openbaard zal worden, wijd de kudde van God waarvan gij de herders zijt. Hoed haar zoals God het wil, van harte en niet uit dwang, met toewijding en niet uit winstbejag. Speel niet de baas over hen die aan uw zorgen zijn toevertrouwd, maar toon u in voorbeeld over de kudde. Dan zult ge, als de opperherder verschijnt, de nooit verwelkende krans van de heerlijkheid ontvangen. Zo spreekt de Heer. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Johanna. In die tijd zei Jezus, ik ben de goede herder. De goede herder geeft zijn leven voor zijn schapen. Maar de huurling die geen herder is en geen eigenaar van de schapen, ziet de wolf aankomen, laat de schapen in de steek en vlucht weg. De wolf rooft ze en jaagt ze uiteen. Hij is dan ook maar een huurling en heeft geen hart voor de schapen. Ik ben de goede herder. Ik ken de mijnen en de mijnen kennen mij, zoals de Vader mij kent en ik de Vader ken. Ik geef mijn leven voor mijn schapen. Ik heb nog andere schapen die niet uit deze schaapstal zijn. Ook die moet ik leiden en zij zullen naar mijn stem luisteren en het zal worden één kudde en één herder. Verbum Domini.
Beste medechristenen, u allen, jong en oud, bent op deze zaterdagmorgen hier naar deze plaats gekomen en ik zou me zo kunnen stellen dat de motieven om hier te zijn nogal wat uiteenlopen en ook dat de verwachtingen die u hebt ten aanzien van deze viering zeer verschillen. En dat kan ook niet anders, want de verschillen in opvatting over wat dan ook houden niet bij de kerkdeur op. Misschien zijn er die wel houden van de iets wat romantische sfeer rondom het feest van zo'n sympathieke heilige als Hubertus. En anderen worden aangetrokken door de mooie klanken die de jachthoornblazers ten gehore brengen. En weer anderen die zijn hier uit hoofde van hun functie of vanwege hun maatschappelijke positie. En tenslotte zijn er degenen die vanmorgen naar de kerk gekomen zijn, gewoon om te bidden. U allen echter bent gekomen om het feest te vieren van de tweede patroonheilige van deze kerk, om Eucharistie te vieren, om te bidden en om het lichaam van Christus in de communie te ontvangen. En ook om weer eens iets aan de verhouding met God te doen, om de blik in dat opzicht weer eens iets te verruimen. Per slot van rekening, als je thuis gaat zitten wachten totdat God zich eindelijk aan je openbaart, dan kun je lang wachten. En uit kranten en televisieberichten heeft, voor zover ik weet, nog nooit iemand zijn geloof opgebouwd. Beste medechristenen, het is goed dat u hier bent. Gewoon, het is goed. Welke aanleiding u ook heeft gehad. We zijn immers een mensengemeenschap. We zijn een menselijke gemeenschap en menselijke beweegredenen en motieven die horen thuis in een kerk die van de mensen is. Wij allen, zoals we hier verzameld zijn, we leven in een verwarde wereld. En de mens in onze dagen, die wordt als het ware in een keurslijf geperst, waarin hij niet past en in een houding die hem niet past. Alles is erop gericht om mensen te kweken die zo vlug mogelijk in staat moeten zijn de maatschappij zo beheerst wordt door het niet gestelde belang op actie te voeren, de paragraaf nemen, de stem laten horen, hoe hard het liever, dat het individu, de persoon, de mens, u en ik in de verdrukking komen. De sociale zorg van de overheid, van allerlei hulpverlenende instanties en het kwijt
dat zij ten goede komen aan heel de kerk die gij geroepen hebt en uitverkoren. Overal in deze geiten en ver en neem onze vrede. Dan vraagt gij de Heer en de bisschop van Rome, Paus Johannes Paulus, die in ook met onze bisschop Johannes, de broodbisschop Alfonsus, verenig ook met alle goede en al uw woord bewaren, van onze gemeente van de apostelen, overal in deze wereld. Herinner u de namen hier van alle die u doet.
Samen zij die genomen zijn aan de maaltijd des Heren, ziet het van ons, dat wegneemt de zonde der wereld. Als je jongen hier in de bank houdt, ja. Nee. Is het te doen? Ja, dan moet vandaag wachten wat wij. Het gehoord is, het kan overal. Dat is maar niet helpen. Dan kijk ik, kan er pas niet weten. Als je verder gemaakt wordt, dan meer. Deze? Zo eentje. Dat zijn 7,5. Dat zijn 5 euro. Deze? Ja. Ik heb vorig jaar dus ook een keer gehad. Hoi. Hallo. Is keurig.
Ja, natuurlijk. Dat doe ik zeker. Dat doe ik altijd. Mooi. Hoi. Cowboy. Uitzoeken maar hoor heer. Kom er maar eens even bij. Harry. Wees jong. Ja. Nee, die is nog terug. Hè. Ja. Gewoon. Een streng hebben. En streng beginnen te hebben. Geen probleem. Geen probleem. Kom jong, sorry hoor. Goed auto. Ja, ja, dat is goed. Van wat effect van de wereld. Kijk, de wereld gaat heel moeilijk.
Anders. Hey. Wat je met u? Goed, en met jou? Koud hè? Ja. Koud hier. Waar ben jij nog aan het doen? Film, alles film. Ja? Oh, je werkt niet meer zeker hè? Nee, nee. Ja. Eén hobby. Alleen hobby, ja. Die werkt niet op bestraft. Ja. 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 Eén hobby. Mhm. Ik dacht, nou is het dan? Nou is het dan niet, hè? Ja. Ah ja. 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 Die moet opstellen hier. Ja. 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 Goed, hè? Waar genoeg te maken. Voor je 25 gulden gedaan, kijk maar eens even aan. Met zo'n leven van de stickers erin. Doen we gaan zitten bij allemaal voor je 25 gulden. Kunnen we daar ook nog eens even bij voor je 25 gulden. Deze hele box van Thea. Die voor de bij. Met zo'n mooie stickers van Hawaii. Die doen we ook nog eens even bij. Allemaal voor je 25 gulden gedaan. De komt allemaal voor 25 gulden. Deze doen we er ook nog eens bij. Deze ook. En dan kijk je mij ook eens hierbij. Een hele mooie bladen. Kijk maar eens. De hele serie. Extra veel, extra weinig. 25 gulden deze hele serie. Mooie grote grote kleine meisjes. Misschien wat er zo'n serie 25 gulden. Nou, dan rijdt dan 2 keer. Jij hebt 25 gulden. Ja, maar je krijgt een mooie zak bij om mee naar huis te nemen. Ja, die bestellen op zo'n plastic bedoel ik. Kijk eens aan. Moet u maar eens even kijken. Vandaag die hele serie bij elkaar. 25 gulden. Je mag zelf ook een beetje uitzoeken, zelf ook een beetje samenstellen. Kijk die gulden. Allemaal 25 gulden. Kijk maar. Wie wil dat meenemen voor 25 gulden? Wie zit zijn vensterbank vanmiddag op? Kijk maar eens even aan. Extra. Ik kan ook een andere serie laten zien. Zet er eens even in de wachtkamer. Kijk maar eens even aan. Begin ik vandaag bijvoorbeeld met zo'n hele mooie goed. Kijk eens even.
Andrea Severina. Hij was hier sport. Hij was een beetje die doen we erbij. Ik heb ook nog een speciaal voor Douwe Egberts. Een mooie kop in de hand. Dag heren. Kijk maar eens even aan. Ja, ik heb binnenbrood hier. Zilvers kerstboom. Maar een beetje kipvis, een beetje water. En 5 euro. Kijk maar eens even. Extra veel. Misschien wat je mag zelf ook een beetje uit. Zelf ook een beetje aan. Kijk maar eens even aan. Mensen er bang voor. Wie neemt het zich mee samen? Hij mag samen. Maak hem, ja. Doe het gewoon even met z'n beetjes. We moeten maar eens even kijken. 25 ja. Kijk maar eens even aan. Mooie grote grote pijn. Maar ik kan ook weer een ander pakket maken. Maar kijk, het begin is niet zo heel modern. Hawaii flikkers, speciaal met Hawaii. Voor het zonnetje in huis te halen. Als je kijkt op dit land. Je kaart. Dus ik heb wel wat voor jullie over. Kijk, die doen we eens even. Heb ik ook nog eens een keertje van Douwe Egberts. Eens even kijken. De originele Columbiaans pop. Ja, jij denkt van maar komt hij allemaal niet te binnen. Maar hij komt eigenlijk uit België. En toen hij Nederland binnenkwam, is hij gezocht op de Zunderweg. Dus daar heb ik een beetje mee. Maar dat trekt thuis wel weer mee. Hebben we er ook nog eens even. Speciaal, een hele mooie originele prikkel eraan komt. De asparagus, ik heb bloemen. Dit moet erbij. En dan heb ik ook nog speciaal gisteren op mijn fietsje in Egypte de originele melkmuziek. Moet je zeggen. En dan doen we er ook nog eens bij. Die originele kerstboom. Kijk maar eens even. Deze winkel is allemaal en ik krijg die hele serie met de mooie van zak. Dames en heren, voor mij hier. En u dat weer met hoog genoegen om naar de mooie hoogtes van onze parochiekerk. Om hier in de tent de meer voorvarende beelden van het Hubertusfeest en de jaarmarkt te mogen
met het woord van welkom. Alle bezoekers, inzenders van Vleen, jury en alle medewerkers heet ik hier van harte welkom. Bijzonder woord van welkom en dank van onze schutterij, de jachtwoordblazers, de valkeniers die deze traditie mede mogelijk maken. Ik hoop dat we vandaag met z'n allen weer in slagen de spanning en de druk van alle dag even opzij te zetten en weer eens wat meer te kijken naar de onderlinge vriendschap en de hartelijkheid die wij met en aan elkaar kunnen beleven. Door onszelf te zijn, praatgelijk met elkaar, te genieten van alles wat hier geboden wordt, aan markt en koopwaar, aan voorlichting en natuurlijk vergeten we de innerlijke mens niet door het nuttige van het goede plan van ons grote leven. De heren van Sint-Hubertus zijn in de kerk begonnen om Godzegen te vragen over mens en dier, maar de dag vordert zullen we wellicht wat minder devoot worden, maar laten we in ieder geval zo gezellig en feestelijk houden dat we het morgen met veel plezier weer aan kunnen terugdenken. Organisatoren, verder iedereen die eraan heeft meegewerkt, bedankt voor uw inzet om het Hubertusfeest hier in Vulpen elk jaar tot een succes te maken. U allen een fijne, heel mooie Hubertusdag. En dan mag ik nu onze nieuwe verklaring Leeuwtijn vragen om uw brood te zegenen en daarna het licht. Een ogenblik hiervoor stil. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Heer onze God, uit uw handen ontvangen wij ons dagelijks brood. Daarvoor willen wij u vandaag heel nadrukkelijk dank zeggen. Dank om het vruchtbare zaad en het wiegende koren. Dank om de goede aarde en het gunstige weer. Dank om de arbeid van bakker en boer, van de werkman in de fabriek en bij het transport. Dank om de vele moeders die met een groot hart het brood voor de kinderen op tafel brengen. Dank om de vele vaders die voor een gezin het brood verdienen. Dank om de goed gelijkte tafel in ons huis. Vader, wij onze hulp is in de naam des Heeren. Laat ons bidden. Heer onze God, koning van hemel en aarde, woord van de Vader waardoor alles wat gemaakt is, bestemd is voor het onderhoud van ons mensen. Wil genadig neerzien op ons nederig gebed en zegen, bescherm en bewaar met de goedertierenheid, almachtigheid en hemelse zegen dit feest, zoals gij ons altijd bij ons werk en in alle wederwaardigheden te hulp komt. Wil uw dienaren tegelijk met aardse voorspoed en succes uw voortdurende genade geven, opdat onder oprechte dankzegging uw heilige naam steeds mogen worden geprezen en verheerlijkt. Dat vragen wij u, die met de Vader en de Heilige Geest leeft en heerst in alle eeuwen der eeuwen. Amen. Thank you.
En ik zou zeggen, bedankt voor een blazen, deze aflevering. Bedankt ook voor het uit. Voor het aanwezig zijn hier, de dag van ieder jaar niet. En de Raadpartij hier in Kosten. En het was alleen maar mooier, ieder jaar, doordat er steeds meer intensiteit van de mensen uit weer naartoe komen. En daaraan hebben de Hollandse Tutterij duidelijk het ding te bijgedragen. En daarvoor ook van onze kant hartelijk dank. Met het resultaat. En dan mogen ze hier na een erenrondje, mogen ze ook weer beginnen. En dan roepen wij weer de volgende op. Dat is goed. 24, die moeten zich nu gereed houden om aanstand in de ring te brengen. Hier aanwezig die kunnen die echte grootstonden afhalen bij het secretariaat. Volgende dingen te voeren. En daar wordt het supplement dat wordt volop ingepakt. En iedereen is hier welkom om een stukje brood te komen afhalen. Marius, dat geweest wordt er tussen. Ja, joh. Die blijven stil, hè. Die waren, krijg je hem niet meer op. Ik dat niet liggen. Ja, ik heb het wel gehoord. Dat is toch iets, dat is toch niet kerel. En je moet nog gewillig zijn, zo. En dat zullen Ja, ik geloof het niet. Nee. Die beginnen allemaal te zien. Nee. Oh.
wordt. En het is ook nog een zuivere zo te zien, dat is dignified. Aan schotten en aan de bouwgebied iets anders gebouwd dan de limousines die we straks gezien hebben. Blondakatenen is een van de Franse vleesgassen, wat daar ook hoger overgooit naast de Chevrolet en limousine. De blondakatenen is een jonger ras dan de Chevrolet en de limousine. Er is een Engels ras gebruikt om tot deze dan tot dit ras te komen. Het is echt wel goed de moeite waard. Ook in Nederland nog weer aangegaan aan dit aanverras en het was hier al half ingezet op kruisdoeleinden, de dieren of melkkoeien van Nederlandse oorsprong naar ook bestaat er al vrij veel belangstelling voor het een zuivere lijn door te passen hier in Nederland. De roodbonte dikbillen, dat zijn mutanten. Vaak wordt er wel wat doorgepakt en zo te zien is het niet helemaal zuiver roodbont. Dan zit een kleurtje op dat vermoedelijk te danken is aan ooit een Chevrolet dier. Een Chevrolet bloed zit erin, zoals je ook al achterlijk. En de dikbilfactor is hier duidelijk naar de voorgrond gekomen. En het diergevaar van veel liefde en ook van veel kwaliteit. Maar dat mag de diergevaar zo zeggen. En wat nog even het vermelden waard is, nummer 20 en 21 hier van opgesteld is een tweelingtal. En straks zullen we de eigenaar vragen wat hij heeft de smaak doet en kan er in de ring ook komen. En ook om te laten zien dat dat mogelijk is, dus dat de Belgische blauwe leert worden toe. Graag omdat de twee kalven uit op dit moment, dat er toch ook een mogelijkheid is dat er een tweeling uitgeboren wordt. Twee dierkalfjes, omdat een tweeling is misschien ietsje achter in de ontwikkeling, maar het is altijd leuk meegenomen als er zo'n levendig en gezond mee staat. De dieren soms met de opmerking de blonden, die krijgen een vaste beoordeling, hij is niet vergelijkbaar met de andere 5 dieren, maar het is even goed de beoordeling tegenover de daarom ook dat besluit dat de blonden even met elkaar houden en een vaste beoordeling geven, want hij heeft kwaliteiten genoeg, dat is duidelijk naar de Nederlandse type dier, dan dat er hier staat. De Nederlandse roodbonten met Simba Chevrolet, die komen heel dichtbij, de Belgische witblauwe, maar de blonde is een andere en daarom wordt het zodanig behandeld. Door de lange middenstuk, de lange middenhand, de veel ruimte in die dieren, vooral vanwege de lengte, zijn ze bekend. Het volgend jaar dan hopen we ook dat er een Chevrolet komen in deze keuringsstem. Dat we dan nog meer rachten kunnen showen. Dat volgende belangstelling tegenwoordig de vleesmassen die de zo sterk gequoteerd is.
Wat wat meer aandacht aan vlees besteed, de luxe kwaliteit gebleven, werkt met Haagma, werkt met belangstelling en daar waar hulpen op deze manier ook tegen aan bij om dat onder de aandacht te brengen. Ja, dat moet je doen. Oh, jezus, dat nog niet geregeld. Ja. Wat we allemaal nog doen hebben. Wie de stier staat, is dit weer. Ja, nee, dat kan maar niet meer gewoon zijn. Wat is op zich? Ja, we moeten het even gezien. van het SBS verzoeken we even bij het secretariaat te komen.
Wat te klappen. Oh, hoor je ook hier. Waar de binnen? Dus aan de mijkant te zeggen dat een groot deel van de uitgaat over deze rondkomsten. En deze daar moeten we even gaan kijken. Want de Louis kan daar niet hier. Het zit zo nog op het geld, het wel. Daar ben je toch over. Nee, pas op met die bloemen, zo. Wat? Ze willen nog vroeger zien met ons net zo neergeschoten, joh. Dat geloof ik. Directeur, bist du daar? Zo, dat is een voorbeeld. Eigenlijk zo. Allee, ik kom hier. Sattersterend. Van de gulden hupse zing. Allee, kom. Hier, daar is de binnen. In het kistje liggen. In het kistje weer dan. Nee, had een voorbeeld. Het zijn dieren die bij de beeldkwaliteit hebben. En als we het thuis op softdier gaat kijken, dan dacht ik dat men een voorkeur moet geven aan de Belgische liggen. Want het is van de Oosterse kant. Maar als ik het Nee, betekent. Ik weet wat heb ik geslaagd in de morgen. Als we het zuigen op de racht dan Moet ik nog een duur schudden, maar dat is het niet. je moest één. En als we op de kwaliteiten, dan zeg ik, dan is het deze Wie doet er een waagje? Dat is echt. Letterlijk in het figuurlijk. Een waagje. Gaan ze heen. Gaan ze heen. Dat is dat de roodbond op de eerste plaats willen zetten. Dat is een verhaal. Naam, adres en dat gebied. En natuurlijk moet het ook eens zijn, want we hebben mij als artikel gevraagd. Mevrouw Velden, die staat hier in de ring. Met de beker in de hand en het lint. En die mag de prijs uitreiken. Mevrouw Velden is secretaris van de Kaartenstandboek. Namelijk de vakvereniging van buitenlandse staatszaken. In Nederland 600 leden, ruim 600 leden en 14, 15 kaartenrachten in administratie. En waarschijnlijk zal het rechtsjaar hier het volgende jaar ook bezig zijn met een aantal rachten. En daarom zal vandaag de hartelijk welkom en hartelijk dank dat u deze prijs uit hebt gesproken. En de betere dag komt in door dat u opzicht de genomen opslagen zijn geen kaart hier uit Heuvel. En ik citeer, jongelui, dit behalen van dit resultaat. De die lijst, dat is het plakket van Motorboot Gulpen. Ook Via. En de andere dieren die zijn vrij. Dat is altijd. De kapitein heeft een extra prijs gekregen. Dat is een voorbeeld. Een extra Voorbeeld. Ja, maar de rest is niet. Je hebt een handboek gezegd, ze hebben het niet goedgekeurd. Die daarvoor Het is geen verdiend. en de nummer 2021, de training die mis was in de ontwikkeling, ontwikkeling in de team. En dat zijn uitstekende tweede prijzen geworden. En ze doen die start van de vraag 1 op de ruler met de twee kanten. En de overige dieren die staan. Sjaak, dat onbekend voor die gezien. Dat maak ik film. Dat maak ik film.
Moest je even metnemen. Kent ze Frans? Dan kent ze het op Lieren. Dik onder de kies. Had ze de gulden van gedacht? Ja, ja, ja. Hé jongens, zeg je dat ze voor? Dat gaat gewoon even meer te doen, hè? Wat joh? Je zit te doen. Ja, eigenlijk waar. Zeg, al een keer voor de gulden. Honden. Zaten. Voor Peetjes, der moet zaten. De moeder van de voorzitter moet dat zeker schatten. Ik zat er zat. Je mag hier, je mag, dat moet je doen. Kijk. Nou, het is de buurt. Maar hier moet het Huur. Zit ook in de kindgerechte zaken. Die volgende zaak in de vogelzaak is het morgens te winnen. Ja. 1258 gelukkig. Hetzelfde is het dit natuurlijk, maar de andere is het s'nachts. Zeg je de gulden hebben ze betaald? Ja, dan ligt het er maar wie weer in de klut als ze het doen. Nee, dat is niet stilstaan. Wat is dat ook? Dat werd toch gestaan. 12 agen de hol. Oh, Jan, hoe moet dat aan? Jan, wat aan die schrik. Dat is nooit natuurlijk te zien van andere zin. Dat mag niet. Ik moest er iets van aan. Nee, maar geen mocht dus baseren op wat gebeuren altijd. Nee. Ik zeg 12 agen de hol. Dat is leuk. Nee, ik weet het al ook. Dat is een tweede dag. Die moest aan het aken. Dan mag hem ook aanraken. Maar geen gemeenschap zijn. Is het geen schatting? Wij zijn toe. Zolang wie het onder de 100 gulden is, het vroeg iedereen. De zaak neemt dat ook. Onder de 100 gulden was het vroeg iedereen. Moet je het nog eens zeggen? 650, ik van 10. Neemt ze ook geluid op? Ja, door geluid. Maar dan moesten dat ook niet hebben. Ja. Ja. Onder de 100 gulden voor het vroeg iedereen. En 1800 Nee, en dan heb je 1200, nou, genau. Meer. 381. De is op Sint-Hubertus, is de 5 jaar was. Ja, ik zit er boven. Zit u hier zitten? Nee, als ik u bent de eigenaresse, maar u mag het niet vertellen wat u weet. Niks zeggen, niks zeggen. Geef het tot een kwart fit. Tot een kwart kilo geeft het nog niet. Ja, dat kind Mijn man soms. kwam terug van de schoolvallen en toen zei hij tegen mij en mijn twee dochters, als je het juist kunt raden, dan krijg je van mij een keertje. Een van mijn dochters slaat het juist op het zo. Zullen we samen de gas Nee, we waren er niet bij. Oh, dat is niet heel slecht, dat is niet heel slecht. Nee, dat is het niet. Ja, Wat hebben ze belegd? Deze niet. 1200 namen. Ik heb hem met jaren nog. 1818. Kijk maar. In de bonnetjes groen. Hoe zeg je nu onder liggen? 1500. Ja, maar dan had ik het binair gehad. Dan wordt er veel en veel.
dat is wel goed. Ja, wat in de veld. Ik zou daar nooit delen. Zo nu weer doen. Ik gewoon niet. Zo wordt echt niet tot. Ik wil doen dat. Ja, Ik ben wel geïnteresseerd, daar was het Dus 4 afweten hadden ze het allemaal. En ik dacht gewoon dat ik heb zelf ook van die. Wordt het exact precies that got to be easy. Best winnaar. Cabot. En 100 gulden maar. en dan Het is nog beter om die categorie helemaal te laten doen. Dan worden het 24 tot en met 41. Dat is moeilijk. Nee, dat is vast wel. Zo wordt dat 2000 kilo geworden. Hier, dat wil ik hem inschrijven. Heer, ik schreef nog niks. Je was 3 keer geschreven. Ja, ik wil het ook. Schreef door het 4. Want we kennen de leeftijden van 4 tot en met 8 maanden. En daar de nummer 24 tot en met 41. En de toevoeging 89 tot en met 96 Oostenrijk. Felix! Felix! Felix zat er. Ik heb die goed vandaag. Wat zou ik zeggen? Nee, Inge Gunde. Kok. Weet je met de sheetkip? Altijd de Inge van een jaar of 10, 12, dat wint het. Oh, hier dat is vast. Naam, adres. Nee, hartstikke guldig hebben. Ik ben dat nooit tegen geld. Ik ben zo 5 guldig hebben. Ja, ik heb ze 5 keer samen. Piet kent het niet. Nee, dat is niet. Die verwachten we graag in de heer Hans-Oever van het standpunt in België verwachten we graag even bij het secretariaat. Maar dat ken ik ook niet op wat kilo. En één keer zaterdag was hij hier. Ja, dan moet er 60 kilo kijken. Ja, dan moet je eerst tegen de lucht. Dat is toch 4, dat maakt het niet. Ja, we wachten dan een aantal dieren uit categorie 1 van de categorie 2 van de viertallen van 4 tot en met 8 maanden. Zijn er nummer 24 tot en met 31. En 89, 91, 92 en 96. En die dieren die moeten niet kunnen brengen. Ja, de beste. 1000. Dat werkt ze niet. Nee. Piet, je moet het Piet, hè? Burger zijn. Maar precies moet ik bewegen bieden. Wacht even. Maar dat is wat ik Het is nu. Met dit alles. Piet, kom terug dadelijk. Op een keer. Tik er even. Wat hebben we niet? Dan moet je dat doen. Oh nee, dat is het niet. Nee, wacht even. Alleen dat is hier. Gewicht, dat is genoeg. Adres en gewicht. Om 4 uur, die is wel half 4.
Nee, dat is toch. Oh nee, dat mag ook niet. Heusmans, der moet 5 keer zakken. 5 keer. Ja. Nog in. Niet zo. Nee, ga ik goed. Ik ben er aan het trekken. Heb je nog een briefje? Waar hier op het zwiegen. Wie van allemaal binnen? Hoeveel zag je? Nog een mot. Maar dit Het kost 1 gulden. 11,84. 11,84. Ja. Ik mag niet meer. Ik heb de dikste titel hoe. Hier, der kriegt was voll auf die gratis. Je moet helder kallen. Ja, aber sonst belgische Vrienden. Mensen, dat is het grootheid. Ja. Geschreven. Zit er 12,15. 12,15. Ja, dat Nee, jongens, wat doe je dat? Ja, en dat is wel niet Ik weet inderdaad niet, jongens. maar een paar maanden geleden toen niet zo kwalitatieve dat we niet winnen. dit is voor hem betaald. Zal ik van hem Gelijkbaar zijn. Die krijgen de aankomst in een aparte beoordeling. En dan gaan we nu bekijken wat we aan met blauwe hebben overgehouden. Ja, dat mag zo allemaal erbij. Maar je niet één keer erbij bent. Ik wil ik dan 300 kilo horen. Moet ik hier niet beetje opschrijven? Nee, dat mag maar één gewicht. Mag maar één gewicht opschrijven. Eén gewicht. Ik zou zeggen, dat is allemaal een beetje uit de wacht is dat zo, want we gaan een beetje Nee, ik heb het niet. Betaald hebben. Oh ja. Mag maar. Ik heb nog kleingeld zien. Oh, hier is het juist. Dat heeft daar niks mis. Hadden we de beurs heen gelopen? Altijd. Die zitten altijd op de centen. Zaak, neem ze op, ook met geluid. Hup ze van, is het klaar? Hup ze van die onken. Die zitten altijd op de centen. Wat dan heeft als een broer zegt. Ah, John Doe. 7 voor Ja, leg maar de kies. Dan mag niks goed pakken en niks erin liggen. Dan moet je kiezen, want dan begin ik het van niks. Ik ken echt van niks spreken. Dat is ziek en alles. Nog een pen. Laat die pen jou. Nou, jij voor Jan is niet schrijven. Ik was aan maar dokter Brefke dan deugde hebben of niet? Wat in hier iets nog hebben? Wat er nog veel hebben? Nee. Vier. 3. 4. Is het betaald? Ja, 4. Ja. Een pen. Een pen. Is de kwaad. Dat kost niet zo goed. Hier is al een pen. Dat is 2. Frankie, du musst dadelijk komen schatten. Ja, nee, ik ben nog bezig. Je hebt voeding aan die dieren gevuld. Je moet er maar tussen het tasten. Ja, dat doe je met de ogen. Oh, doe deze met de ogen. Ik ben er al ongeveer.
We zitten er allemaal naast. Daar ben ik zo nog niet. Ja, je mag niks vertellen. Niks verklappen. niks verklappen. Nu goed met de raden. Kijk, als krijg je je Belgisch paspoort ingetrokken. Hup! Allee, van de gulden. Allee, Huub, kom. Vandaag. Stem daar, ben ik het. Vanavond van je kunt in de archieven van het Divertiscomité. Als het best van een reden zit. Ja, dit is de wandel. Ja. Ga ik Willem Jozef nog een... Ik ben er nog een papier hier. Ja, stiert er met het klink. Trekt er met het klink. Maar ook zo'n ja. Je dacht dat jullie 6 uur naar huis gaan. Kijk, gaat iedereen naar huis. 6 uur. Ja. Ik zeg 4 uur, 2 uur, de mensen aan de 4 weken. Hebben we nog een gulletje verdienen. En zo werkt het. Dan zal ik hem voorbrengen en dan ziet u. Ja, en dan kijk ik ik van hem. In de middag, pauze, dan gaan we nog we hebben hier nog een team staan met... Joseph! Hij perde de voetbal. Ja, dat weet ik. Wat zijn de gulden? Dat zie ik. De pechtelkaartenstamboek af in de middag nog vragen. Dat zal maar nooit lopen, maar ja. En ook die willen we de grootste filmen. Nee. Daar staan ook zelfs in de tent hiernaast. Van het volgend jaar een presentatie van Vrouwenwerk hier te verzorgen. En de heer Paul de Vlees die nodigt jullie uit om naar het secretariaat te komen. Om laatstond een prijs mee uit te reiken aan de resolutie die hier staat. De jury is nog weliswaar niet meer klaar. Dus ik kan nog even de verder aan doen, maar de heer de Vlees verzoeken we de aankomst de prijzen te komen uitreiken.
dat zou beter worden. Mag je dan? Nee, loop maar door, joh. Kom maar, Wantje, ja. Maar loop maar door, joh. Nee, dit voorkomen is dat niet. Weer voorkomen niet. Hebben we dit nog aan de kant? Oh, dat gaat. Ik boot in het bocht daar. Nee, ik zie dat gaat de bocht op. Zo zie je. Was misschien de camera door neerzetten. Maar zie wat er bovenaan zit, moet ook hebben, hè? Met de hoog van de dak had het ook. Met de hoog van de dak. Moet hem door neerzetten.
Alpen bin, dann fliegt fort geschwind.
mein Heimatort. Es ist gar lang schon her, dass ich von dort ging fort. Doch die Erinnerung, die bleibt mir stets gewiss, dass ich den Böhmerwald gar nie vergiss. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand, im schönen grünen Böhmerwald. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand, im schönen grünen Wald. O goldene Kinderzeit, noch einmal kehr zurück, wo Spielen ich genoss das allerhöchste Glück, wo ich am Vaterhaus auf grüner Wiese stand und weit hinschaute auf mein Vaterland. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand, im schönen grünen Böhmerwald. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand, im schönen grünen Wald. Nur einmal noch, o Herr, lass mich die Heimat sehen, den schönen Böhmerwald, die Täler und die Höhen. Dann kehr ich gern zurück und rufe freudig aus: behüt dich, Böhmerwald, ich bleib zu Haus. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand, im schönen grünen Böhmerwald. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand, im schönen grünen Wald.
Gesundheit. Gesundheit, wie blöder Schnupfen macht kein Ärger mir auf Nacht. Mit der Nase blöder Schnupfen wär ich doch nur ausgelacht. Gesundheit, wie blöder Schnupfen, denn mein Madel wart auf mich. Mit der Nase blöder Schnupfen küsst mein Madel mich doch nie. Gesundheit, wie blöder Schnupfen, denn der Kopf tut mir schon weh. Die Tabletten und die Tropfen schmecken gräuslich wider die. Gesundheit, wie blöder Schnupfen, ich hab Sehnsucht nach mein Bier. Gesundheit, wie blöder Schnupfen, du warst lang genug bei mir. Gesundheit, wie blöder Schnupfen, denn am Stammtisch ist er fest. Lass dich stupfen, blöder Schnupfen, weil der Arzt mich sonst nicht lässt. Gesundheit, wie blöder Schnupfen, aber einsehen doch mit mir. Bitte schleich, wie blöder Schnupfen, ich dank dir ein Recht dafür. Die berühmten drei Worte will man heute nicht sagen. Die berühmten drei Worte, die sind heute tabu. Doch ich bin da ganz anders. Ich sag das, was ich denk. Die berühmten drei Worte mach ich dir zum Geschenk. Die berühmten drei Worte mach ich dir zum Geschenk. Die berühmten drei Worte, ich liebe dich. Die berühmten drei Worte, ich liebe dich. Die berühmten drei Worte, ich liebe dich. Die berühmten drei Worte mach ich dir zum Geschenk. Und klingt auch etwas pathetisch, ich meine es so, wie ich sag. Ich glaube, da gibt es keine, die diese drei Worte nicht mag. Drum sag ich sie ja auch immer wieder zu dir. Die berühmten drei Worte werde ich immer dir schenken. Die berühmten drei Worte hörst auch du immer gern. Viele zärtliche Stunden warten noch auf uns zwei. Die
sagt, wirf 3 goldene Münzen im Glanz der Sterne hinein und ein Traum wird wahr. Ich halte dich fest und wir beide fühlen, noch nie war Liebe so nah. Ich sag zu dir, ist es ein Traum, dann lass